16 Limburgse burgemeesters benadrukken dat veiligheid en democratie onder druk staan. Een van die burgemeesters, Daan Prévost van Valkenburg, komt die waarschuwing toelichten. En er zijn nog 2 gasten. Dat zijn Ger Peters en Michael Berg. Ger Peters stopt als topman bij Wonen Limburg, maar hij gaat zich nu bezighouden met statushouders. En Michael Berg maakt kans op maar liefst 2 prestigieuze prijzen met zijn thrillers. Het was, en dit is, De Week Wel. Mensen die me kennen weten dat ik niet te bescheiden ben in de dingen die ik doe. Als je hier woont, dat je ook gewoon recht hebt op een beetje rust. Het is schedel van Konings Quantibol, dus die aan het printen. Wat zou dat betekend hebben voor die om dat op die plek, op dat moment te doen? Dus ga ik meedoen, ga ik niet meedoen of ga ik zelfs een halt toeroepen? De geschiedenis leert ons dat ontsporingen zelden beginnen met geweld. Ze beginnen kleiner. Met taal, met woorden, met zinnen die achteloos lijken. Hier hadden we moeten spreken. Zodat wie na ons komen ook in vrijheid kunnen leven. Burgemeester Prévost van Valkenburg, van harte welkom. Ja. Het komt niet zo vaak voor dat 16 Limburgse burgemeesters zich samen in een boodschap uitspreken over vrijheid en democratie. Dat veronderstelt wel een beetje dat er een noodzaak aanwezig is. Welke noodzaak is dat? Nou, die noodzaak is al langer aanwezig. Emiel Roemer, gouverneur, is ooit begonnen een aantal maanden geleden met hier trekken we een streep. Ja. Het heeft eigenlijk te maken met de groeiende intolerantie. De gewelddadigheid van je uitdrukken als je ergens tegen bent. En misschien ook wel de misbruik van de democratie. En de boodschap van de 16 burgemeesters die op initiatief van mijn collega's in Beek en Kerkrade, Petra en Christine, die hebben het initiatief genomen. We hebben ons daar allemaal achter geschaard. Vonden het goed om 1 boodschap naar buiten te brengen op 4 mei. Ja. De dag waarbij een bevrijding aankondigen, herdenken wie daarvoor eigenlijk de slachtoffers, diegenen die zich daarvoor opgeofferd hebben. En dat hebben we gevormd in eigenlijk in een talig stuk, waarbij we aangeven dat we niet langer kunnen zwijgen. Dat niets doen ook iets doen is, namelijk je doet niets. En het spreekwoord zegt, wie zwijgt stemt toe. En eigenlijk is het een oproep om onze democratie te gaan verdedigen en dus wel het woord te nemen en de taal te gebruiken om te begrenzen. Ja. Want democratie wordt gebruikt eigenlijk tegen die doelen die democratie in zich draagt. Dat is namelijk de bescherming van de samenleving als geheel. Het zijn woorden die u gebruikt en uw 15 collega's, dat zijn geen lichtzinnige woorden. U heeft het over wijsheid, over morele helderheid, over moed. En uw stuk en uw deel van de boodschap heeft u over de verantwoordelijkheid nemen in stilte en waar nodig met luide stem. Ja. Het wekt nadrukkelijk de indruk dat het niet alleen maar gaat over het verleden, dat het niet alleen gaat over ginder, het gaat echt over hier en nu. Ja. Hoe zou je dat bijvoorbeeld kunnen doen? De actualiteit dwingt ons ertoe om eigenlijk positie in te nemen. Als je kijkt wat de afgelopen weken gebeurt in Loosdrecht, in IJsselstein, in Apeldoorn, en eigenlijk vandaag de aanslag in D66. Ja. Wat gebeurt hier nu eigenlijk? En laten we dit toe? Staan wij dit toe? En uiteraard doen wij dat als burgemeesters als met belangrijkste taak de openbare orde en handhaving en het waarborgen van de veiligheid. Wij moeten kenbaar maken waar de grenzen zijn. Democratie is de basis voor vrijheid van meningsuiting. Maar dat wil niet zeggen dat je alles kunt doen en alles kunt zeggen. Vrijheid van meningsuiting wil niet zeggen dat je andere mensen kunt beledigen of wegzetten als inferieur. Mm-hmm. Vrijheid van meningsuiting wil niet zeggen dat als je het ergens niets mee eens bent, dat je ramen kunt gaan ingooien of dat je mensen kunt gaan bedreigen en intimideren. En
Dat noemen wij ook, zeg maar in onze kringen noemen we dat ondermijning. Het is ondermijnend, niet aan autoriteit, maar wel aan het gezag. Namelijk aan die mensen die verantwoordelijk zijn voor die openbare orde en veiligheid. En het is een oproep naar iedereen, ik bedoel de samenleving, van als je zwijgt, dan normaliseer je, dan laat je het gebeuren. Dus ik proef nu ook in de samenleving dat mensen zich ook gaan uitspreken tegen bepaalde gedragingen. We hebben in mei, heb ik vandaag vernomen, is er een demonstratie aangekondigd in Maastricht. 16 mei is een grote demonstratie tegen het asielbeleid. Ja, tegen het asielbeleid. Tegen het asielbeleid, maar ter verdediging van de democratie. En dan denk ik, moet je kijken hoe het woord democratie misbruikt wordt om eigenlijk andere mensen uit te sluiten. Want eigenlijk deze groep zegt, ja, de grenzen moeten dicht voor volk en vaderland. Dat zou hetzelfde zijn, ik ga demonstreren, want ik vind dat alle mannen met een kale kop, ja, die moeten vertrekken. Die moeten we niet toelaten, want daar hebben we een bepaald beeld bij. Ja, doe mijn best niet persoonlijk op te vatten, maar... Nee, moet je ook niet doen. Maar dat raakt mensen. Je sluit mensen uit. En dan maak je misbruik van de democratie. Democratie rechtvaardigt niet dat je opvattingen kunt delen die in het nadeel werken van die samenleving. Dus dat is zwaar ondermijnend. Ja, maar even voor de duidelijkheid. Je mag toch demonstreren voor een strenger asielbeleid? Dat valt toch ook onder democratie? Ja, maar je mag er wat van vinden. En als burgemeester behoor ik daar objectief te zijn, op afstand beoordelen. Dan moet je inderdaad het demonstratierecht moet je intact laten. Je moet dat vrijwaren en je moet die ruimte bieden. Maar er zijn wel grenzen aan. En daar zijn wij nog niet goed in om aan te geven, daar zijn grenzen aan, zonder dat weer de hele wereld over je heen valt. Ja, ja. En dat is de boodschap die we natuurlijk proberen uit te dragen. Democratie is geen rechtvaardiging om andere mensen te discrimineren, uit te sluiten, buiten te sluiten, te vervolgen, te deporteren. Ja, noem maar een aantal termen. Ja. En we hoeven niet terug te grijpen op de Tweede Wereldoorlog en de gebeurtenissen daar, want het is van alle tijden. Maar ik behoor wel tot de bloedgroep die moeten voorkomen en dat het uit de hand loopt. En wij moeten onze taak serieus nemen en zorgen dat de juiste dingen worden gedaan. En niet het foute ruimte bieden. Ja. Eigenlijk begrenzen, daar komt het op neer. Voor nu bedankt. Ik kom dadelijk nog bij je terug. Okay. Er is een enorme aanloop aan aanvragen. We merken wel dat heel veel mensen nog zoekende zijn in hoe ver dan. Wat kan niet? Zijn er kavels vrij waar dit op mag? Er zijn best wel wat kavels waar verplicht een puntdak op moet. Ja, vorig jaar is mijn vader overleden en het huis wordt gewoon te groot voor mijn moeder. Maar mijn moeder wilde wel heel graag hier kunnen blijven wonen. Ja, dan is dit echt gewoon de oplossing. Als er eens een keer iets is, je moet er hals over kop naartoe. Ja, wij hoeven maar de deur uit te lopen en we zijn bij er. Ger Peters, van harte welkom. Dank je. Golven, met de caravan naar Frankrijk, een boekenclub beginnen, tuinieren, een schildercursus. Ja. Sommige dingen die u had kunnen doen nadat u na 15 jaar bij Coöperatie Wonen Limburg met pensioen zou gaan. Maar u koos ervoor onderdeel te worden van een aanjaagteam van een van de meest, ik zal maar zeggen, gecompliceerde problemen van deze tijd. Dat moet oplossen, de vastgelopen asielketen. U was bang voor rust? Nee, ik was niet bang voor rust. En die vraag die jij stelt, en heel veel mensen gunnen me dat ook. En ik gun mezelf dat ook heel graag. Ik weet dat mijn vrouw vaak voorstellen, wat ga je nou eigenlijk doen als je klaar bent? Maar weet je, er is, en ik heb me de afgelopen jaren vaak, en net ging het gesprek over die hele asielketen en het begin daarvan. Het begin daarvan zijn natuurlijk de vluchtelingen waar uitspraken over gedaan worden. Een deel daarvan zijn de asielzoekerscentra. Maar eigenlijk het sluitsteen, het einde van dat traject zijn mensen die een status krijgen. Dus dat zijn mensen die eigenlijk in Nederland door de rechtsstaat zijn beoordeeld, waar een uitspraak over is gedaan dat hun vluchtelingverhaal klopt, dat zij recht hebben om in Nederland te blijven wonen. En die groep blijft op het moment lang en te lang vaak in asielzoekerscentra zitten. Komen dus niet in een woning terecht. En terecht zeggen ook heel veel mensen, ja, maar ze moeten van die voorrang die voor die groep zou zijn, moeten ze van af.
En ik denk eigenlijk dat we daar met elkaar een probleem hebben wat we gewoon moeten oplossen. En ik ben niet de persoon die dan wegloopt en of daar hele moeilijke beleidsstukken over gaat maken. Dan denk ik van hoe gaan we dit oplossen? Want daar moet echt aan gewerkt worden. Want dat gaat u nu doen, vanaf nu. Maar wat u er voor 15 jaar heeft gedaan, u heeft zich bezig gehouden met de woningvoorraad in Limburg. Daar wil ik het dan even kort over hebben, want dat heeft u 15 jaar lang met ziel en zaligheid gedaan. Hoe staat die woningmarkt er in Limburg anno 2026 voor? Nou, ik denk dat je in Limburg wel een verschil ziet tussen bij wijze van spreken Noord-, Midden- en Zuid-Limburg. Wij zijn als Woonde Limburg actief in de hele provincie. Je ziet echt wel verschillen. Je ziet verschillen in de stedelijke, Maastricht, Heerlen, Weert, Venlo. Daar zie je andere vraagstukken soms en een hogere nood aan woningen dan op het platteland. Plattelandgemeentes, dorpsgemeentes hebben vaak wel met vergrijzing te maken. Dus ook daar is er is een wisseling eigenlijk van bewoners bezig. En dat heeft wel effect van hoe die woningen gebruikt worden. En als je dan naar de sociale deel kijkt, denk ik dat we als corporaties een groot deel van de problemen hebben opgelost. In de zin dat we best veel gebouwd hebben, maar dat er nog steeds een tekort aan woningen is. Dus onder de streep is er gewoon een tekort aan woningen. Dat los je niet alleen maar op door bouwen. Dus niet alleen maar door nieuwbouw. Dat heeft ook een kwaliteitsvraag. Dat heeft er ook mee te maken. We hebben bijvoorbeeld, kijk naar Zuid-Limburg. We hebben heel veel te maken met leegstanden, oude kantoorpanden. Ja. We hebben als Wonen Limburg het oude DSM-kantoor in Heerlen gekocht een tijd geleden. Ook omdat we vonden dat DSM echt wel iets, althans de mijnen, daar op een of andere manier zichtbaar moesten blijven. En we verbouwen dat uiteindelijk naar een 150, 190 woningen. Dat zal nog de discussie zijn. Maar daarmee kun je dus ook toevoegen. Dus je kunt ook toevoegen met heel veel bezit wat er in al is. Dus ik denk daar zit een uitdaging. En er zit een uitdaging ook op de kwaliteit van de woningen die er staan. Dat zijn vaak toch woningen waar energetisch iets aan moet gebeuren. En zeker voor onze huurders is het van belang dat die woningen ook niet alleen vanwege gezondheid, maar ook financiële redenen. Is het van belang dat enorme energieprijzen natuurlijk. Ja, en als je die woningen goed isoleert en van een zonnepanelen, je krijgt een hele discussie over saldering, want niets is zo veranderlijk als het Haagse. Maar dan kun je in elk geval, dan hebben de mensen minder woonlasten dan ze zouden hebben voordat je dat gedaan hebt. Dus ik denk dat daar ook in Limburg nog steeds veel op moet gebeuren op het energetische deel. Dus die mix van opgaves, die ligt eigenlijk nog steeds voor ons. Ja. Veel gedaan, maar er moet ook nog veel gebeuren. Ja, nu zelf voor dit kabinet is het bestrijden van de woningnood topprioriteit in het regeerakkoord. Gaan wij in deze kabinetsperiode denk ik nog meemaken dat het afgelopen is dat mensen als mid-20 of zelfs eind-20 nog steeds min of meer noodgedwongen bij hun ouders inwonen? Nou, ik moet altijd dan terugdenken aan de jaren 70 en alle woningnood die er in de jaren 70 was voor jongeren en alles wat daarmee te maken heeft. En diezelfde woningnood was er in de jaren 80. Dus ik denk dat het een illusie is te denken dat we het gewoon helemaal opgelost krijgen. Ik denk wel dat we met creatieve methoden, bijvoorbeeld splitsen van grote gezinswoningen waar meer jongeren zouden kunnen wonen of waar je 2 voordeuren komen, wat iets vraagt van burgemeesters om dan op een andere manier daarmee om te gaan. Maar dus er zijn wel heel veel oplossingen. Dus ik denk wel, en of het in deze kabinetsperiode, dat is altijd heel optimistisch gezien, maar ik denk wel dat we we kunnen het aanpakken. Er zijn middelen voor en als er een wil is en met elkaar een wil is, kunnen we het ook echt oplossen. Ja. Laten we even naar uw nieuwe functie gaan. U zei het net al, ik leg het dan nog even 1 keer uit, omdat er vaak spraakverwarring ontstaat. We hebben het hier over mensen die asiel hebben gekregen. Dus die zijn helemaal door de procedure. Het is erkend dat ze met een reden gevlucht zijn. Ze zijn erkend vluchteling. Maar die zitten dan nog steeds in AZC's, in asielzoekerscentra. Terwijl ze geen asielzoeker meer zijn, want ze hebben het asiel gekregen. Dat zit dus verstopt, zou je kunnen zeggen. Dat klinkt een beetje raar, maar daar komt het wel op neer, waardoor dat niet doorstroomt. En er is nu een taskteam samengesteld. De minister dacht, who you gonna call? Gert Peters. En u bent nu een van de mensen die dat moet oplossen. Ja. Hoe? Nou, hoe? Kijk, in eerste instantie, je zou zelfs een heel simpele rekenmodel kunnen maken. Laten we een simpel rekenmodel maken. Er zitten ongeveer 12.000 tot 15.000 statushouders in AZC's. Daarvan zijn er in Zuid-Limburg als voorbeeld, er zitten iets van 1200, burgemeester kan me corrigeren, ik denk 1200 asielzoekers in de verschillende AZC's die er zijn. Er zijn er 400 van die echt een status hebben. Die wachten op een woning, wachten op werk en alles wat ermee te maken heeft. Doordat die grote groep daar zit, geven wij als land per jaar meer dan 1 miljard uit aan grote cruiseschepen. Ja, want die noodvoorzieningen zijn veel duurder, die hotels. Die zijn ontzettend, en dat is elk jaar weer, dat kun je bijna structureel zien, dat is elk jaar weer een bedrag van ruim 1 miljard wat het COA daaraan betaalt. Wat wij dus als
samenleving via onze belastingen daaraan betalen. Gaan we dat miljard nou gebruiken voor woningen te bouwen of woningen te renoveren, dan kan er een behoorlijke productie van woningen op gang komen, waarbij niet alleen die statushouders profiteren, maar ook de wachtenden die sowieso op de lijsten staan, of de starter of degene die een probleem heeft en een vraag heeft. Dus mijn oplossing die zal proberen verder voor te stellen en ook echt gewoon actief uit te dragen, zal ook zijn, het gaat niet alleen om de statushouders. Want als je het alleen voor de statushouders zou oplossen, dan hebben we geen oplossing. Het gaat ook voor de reguliere woningzoekenden. We hebben heel veel Oekraïners, ook in de provincie Limburg, heel veel Oekraïners die hier wonen. De regelingen voor Oekraïners gaan verdwijnen het komend jaar. Dat zou betekenen dat heel veel Oekraïners ook naar die sociale voorraad. Dus we moeten op een of andere manier gewoon onze bouwproductie of de verdeling van woning, splitsen van woning, moeten we verbeteren. En dan zullen we langzaamaan naar een antwoord. Stel dat we die 12.000 tot 15.000 statushouders er echt uithalen. En de volgende crisis dient zich aan in Afrika of het Midden-Oosten. En dan komt weer zo'n stroom en ze krijgen een status. Ik denk dat we de tijd ook moeten gebruiken om na te denken, hoe kunnen we dit in de toekomst ook op een manier voorkomen dat het steeds weer tot die enorme opstoppingen leidt. Want niemand heeft er profijt van. Het leidt tot enorm veel onrust. Nou, daar ging het net ook al over. Mensen zeggen terecht, wij staan op wachtlijsten. Maar die statushouder staat ook op diezelfde wachtlijsten. Dus we moeten met elkaar daar een oplossing voor vinden. U zou wel blij zijn als deze taskforce succesvol is. Want u maakt het lokaal bijvoorbeeld mee. Dan komt bijvoorbeeld in het Fletcher Hotel in Houten. U heeft eigenlijk niks over te zeggen. Het COA zoekt locaties, die komen daaruit. En dan moet u een informatieavond houden voor bewoners die zich afvragen waarom gebeurt dat opeens zo snel. Is dit wat er gebeurt als die keten zo vastzit? Dat er dan opeens op het laatste moment dat er noodopvang moet gebeuren, bijvoorbeeld bij u? Dit is een bijdrage aan de oplossing. Kijk, die hotels die hebben bedden. En die bedden bieden een oplossing, zij het tijdelijk. Ja. En wat meneer Peters al zegt is, je moet naar de keten kijken. En er is als het ware infarct. En infarct kennen we ook in de zorg, kennen we ook in allerhande paramedische lijsten. Mensen staan op de wachtlijst voor bepaalde hulp. Je moet gedotterd worden. Je moet gedotterd worden, dan moet je wachten. En mensen zoeken dan, mensen gaan op pad gaan zoeken. We hebben het hier over een probleem wat natuurlijk een lange tijd speelt. En het is eigenlijk kapitaalvernietiging. Waar natuurlijk een politieke oorzaak aan de grondslag ligt. Dat is dat we deze mensen rondpompen. Ja. En dat rondpompen wordt betaald door gemeenschapsgeld. Dat is 1 miljard, wordt hier verteld. Dat kun je niet duurzaam investeren. COA heeft gewoon een opgave, heeft een opdracht om staatshouders, en zijn wettelijke taak, dat mensen die dus inderdaad in dit land mogen blijven, die zijn het hele circus doorlopen, daar waar mogen mensen hier blijven, zijn ze terecht erkend vluchteling vanwege achtervolging, oorlog of discriminatie of uitsluiting. Dus die blijven hier. Dus dat moet ook keer op keer herhaald worden. Dit zijn mensen die blijven hier en die gaan hier een nieuw bestaan opbouwen. Die hebben hier rechten op. Ja, de erkende vluchteling. Ja. Als je die 12.000 tot 15.000 mensen die vastzitten in AZC's, dus die nu alvast aan het begin van die nieuwe carrière zet, namelijk een nieuw bestaan opbouwen, dan ga je die spreiden. En het is natuurlijk te zot voor woorden dat een spreidingswet nodig is om een probleem op te lossen, daar waar gemeentes onvoldoende verantwoordelijkheid nemen, want je hebt daar een opgave in. En dat is de taak van onder andere de burgemeesters om daar een bijdrage in te leveren, om dat als het ware die stroom weer op gang te brengen, het doorstromen daar. Ja, ja. Dat is eigenlijk is dat een hele eenvoudige oplossing. Ja. Ruimtelijk gezien en qua locaties is er voldoende ruimte. Je moet alleen bereid zijn om te transformeren. En wat wij in Valkenburg nu hebben gedaan, is dat wij toestemming geven in de transformatie, namelijk een hotel wat niet goed scoort bij Booking.com. Laten we zo zeggen, ik zou me kapot schamen als burgemeester van een toeristische gemeente dat je dit soort recensies krijgt. Daar kun je niet op ingrijpen, de markt bepaalt dat. Ja. Dit hotel wordt nu ingezet om mensen in ieder geval tijdelijk te huisvesten voor doorstromen naar woonruimte, waar dan ook in Nederland. Nu stel dat alle gemeentes 100 statushouders gaan opvangen, dan is dat probleem opgelost. En dan kun je beginnen te bouwen aan een stabiele en een duurzame keten, waarbij je toch kunt beperken aan de instroom. Want ik denk met iedereen eens, mensen die kansloos zijn,
Ja, die moet je wel tijdig ook kunnen zeggen, u bent kansloos in dit land. U hebt geen recht op asiel of op een status. Daar moeten we gewoon eerlijk in zijn. Maar je krijgt die procedure niet op gang op het moment dat je die keten niet zuiver en krachtig en stevig neerzet. Ja. Gaat u alsnog met pensioen hierna of gaat u hierna de stikstofcrisis oplossen? Nee, ik weet ook niet of ik echt wat pensioen is. Maar laten we het zo zeggen, ik ben al lang in deze provincie actief. En er is ook het nodige wat in deze provincie moet gebeuren. Dus ook als we kijken, we hadden het er straks al heel kort over, ook als je kijkt naar wat er moet gebeuren gewoon in de bouw. Je weet misschien dat er in Limburg een versnellingstafel is. Daar zit de provincie aan, zitten gemeentes aan, daar zitten bouwers, ontwikkelaars, zitten corporaties. En die versnellingstafel is met de lumineuze vraag gekomen of ik wellicht als provinciale versneller ook aan de slag zou kunnen om daar een bijdrage aan te leveren. Kijk. Dus mijn agenda lijkt redelijk toch gewoon vol te lopen. Alleen op een andere manier en op een andere plek. Ja. Ik ga nu als versneller aan deze tafel optreden. Ik ga u bedanken. Ja. En ik ga u ook bedanken. Thrillers, horrors, actie, soms drama. Ja, ik ben nu de Handmaid's Tale aan het lezen. Dat is ook wat meer thriller volgens mij. Ben jij een beetje een boekenwurm zelf? Nou, eigenlijk niet. Als ik dan een boek zeg maar zou moeten kiezen, dan zou het wel eerder een thriller inderdaad zijn. I'm not like a bookworm. I actually prefer like thrillers and horrors in books. Er zit nog wat spanning in. Dan heb je nog het gevoel dat je echt in een verhaal gezogen wordt. I like, romantic novels or a bit more fantasy books. Ik vind het leuk als het in het begin een beetje vaag is. En dan, als je eigenlijk bijna het einde bent, dan pas eigenlijk echt duidelijk wordt van, dit is waar het boek over gaat. Maaike Berg, thrillerschrijver. Heb je boeken die in het begin een beetje vaag zijn? Ja, zo vaag mogelijk. Ja, goed zo. Maar er moet wel meteen wat gebeuren. Ja. Maar wel dat je denkt van, wat gebeurt hier nou? Wie heeft het gedaan? Hoe gaat het nou verder? U bent genomineerd voor maar liefst 2 prijzen tegelijkertijd. De Hebben Thrillerprijs en de Gouden Strop. Hoe zou je zelf een plot schrijven van een Limburgse thrillerschrijver die 2 prijzen kan winnen? Hoe loopt dat meestal af? Ja, dan moet de corruptie aan ten grondslag liggen. Ja. Limburg. Sorry. En hoe loopt het af? De kans om 2 keer te verliezen. Toch? Ja, dat is uw glas is nog helemaal vol, maar dat is een half lege versie inderdaad. Nee, maar goed, ik ben genomineerd voor de Herman Trillerprijs met Terugkeer, het eerste deel van de Mergelandmoorden, en voor vergelding voor de Gouden Strop. En het zijn 2 keer een shortlist met 4 collega's. En het is allebei nu een jury die gaat uitmaken, of zij hebben het al uitgemaakt, geen idee, die welk boek gaat winnen. Ja. In oktober verschijnt het laatste deel van die trilogie, de Mergelandmoorden. Wat maakt Limburg een goed decor voor een thriller? Wat ik interessant vind aan Limburg is zeg maar het ogenschijnlijk lieflijke landschap. De heuvels, het mooie weer, het Bourgondische leven, de toeristen die hier komen. Ik hoor een maar aankomen. Maar er is een onderkant. En die vind ik interessant om zeg maar het landschap een rol te geven. Dus bijna een personage in mijn boeken. En tegelijkertijd zijn er natuurlijk geheimen zoals die in iedere streek voorkomen. Alleen misschien in Limburg, als het gaat over corruptie, misschien net iets meer dan in de rest van het land. Ja. En dat vind ik interessant om te onderzoeken met een hoofdpersoon, Alex Nievelstein, een Limburger. Die net als u naar Amsterdam gaat en wat terugkomt? Ja, hij komt terug. Hij is vastgelopen in Amsterdam. Solliciteert op de eerste beste vacature die er is. Zoals hij zelf zegt, in fucking Heerlen. En daar wordt hij hoofd van een klein cold case team. En hij krijgt in het eerste boek als opdracht om de vermissing van een jonge alleenstaande moeder te onderzoeken. In vergelding is dat de cold case speelt in Valkenburg. Schandaal. De moord op een moeder-overste 50 jaar geleden. Ik ga niet vertellen fictie, wat er allemaal... Ja, het is fictie, maar... Nou, we hebben wel zusters achter de tralies. Maar het heeft een andere betekenis. Achter de tralies? Hebben ze wat... Die komen niet in de openbaarheid. Oh, maar dat is een andere tak van sport. En uiteindelijk in het derde deel is de cold case... blijkt in Alex' familie te zitten. Dus het zijn 3 boeken met een doorlopend verhaal van Alex Nievelstein. En in iedere boek een cold case die opgelost wordt. Ik las hoe u schrijft. En dat is dagelijks, 6 dagen per week, soms 5. Vanaf 9 uur tot in de middag. En ik dacht, lijkt wel een kantoorbaan. Is het ook. Ja, het is eigenlijk een kantoorbaan. Het enige is, ik heb niemand die over mijn schouder meekijkt. Ja, een redacteur en een uitgever. Ja, dat wel. En ik hoef niet naar kantoor.
En als het mooi weer is, ga ik lekker lang buiten in de zon zitten. Of ik ga tennissen. Of we gaan fietsen of iets anders doen. Of pakken de fiets en gaan in Valkenburg lunchen. Want dat heet dan research. Ja. Dus nee, het leven is niet zo slecht hoor, als schrijver. Nee. Het enige is, ja, op een gegeven moment moet natuurlijk wel een boek worden afgeleverd. En een trilogie is wel een hell of a job. Ja, dat is ook wel een lijvige trilogie. Zeker. En zeker, deel 2 is al meer dan 500 pagina's. En er liggen nu 2 boeken naast elkaar. Ja, dat, bij elkaar opgeteld dus zijn meer dan 3 boeken. 3 normale boeken. Ja. En dan voor de prijs van 2. Hè, dus. Ja, die hoorden we net in dat filmpje. Dat is wel grappig. Als mensen dan de vraag krijgen wat thrillers voor hun... dan hebben ze het over spanning, maar ook wel vaak over actie. Dat werd ook in dat filmpje weer genoemd door iemand op straat. Is dat voor u de essentie van een thriller, actie? Nee, actie niet. Spanning wel. En vooral psychologische spanning. Ja. Ik ben niet zo geïnteresseerd in van hoe dan het, hoe dit het, maar vooral waarom komt iemand tot een daad. En ik vind het ook interessant om me in de slechte mens te verdiepen. En mijn personages, ook de slechte personages, hebben altijd nog iets waarvan je denkt... ach, als ik in zijn schoenen had gestaan, was ik misschien ook, nou ja, niet seriemoordenaar geworden. Maar je begrijpt iets. Het is niet allemaal zwart en wit. Nee. U won nu eerder al een keer die Gouden Strop. Toen was u zelfs op het journaal. Stel, u wint één van beide of beide prijzen. Hoe gaat u dat dan vieren? Uitbundig met champagne en een heerlijk etentje ergens in een goed Limburgs etablissement. Valkenburg waarschijnlijk, ik hoor het al. Nou ja, dat kunnen we straks nog even over hebben. Ja. Wat de mogelijkheden zijn in Valkenburg. Nee, dat wordt natuurlijk gevierd. Maar boek 3 moet nog worden afgeschreven. Dan ben ik, eigenlijk mag ik hier helemaal niet zitten. Ik moet eigenlijk nu tikken. Als mijn uitgever dit ziet, denkt hij, wat doet die man daar? Ik moet schrijven. Ik ben blij dat u even heeft gespijbeld. Heel graag. Dank voor uw komst. Dank jullie allen voor uw komst. Dit was De Week Wel. Ik zie u graag volgende week. Maar eerst nu het weekend wel.